awonansono pakulima pakusowa aranga mama charo chiti ndidoko chomene likizgani mwenguya mumaya mwe. Ja, ik ken er wel soms wel steden voor zetten te zien. Hè. Nou, dan krijg je al die herinneringen weer aan die machine had gewerkt en die machine had gewerkt. En vroeger dan kwamen vertegenwoordigers bij huisheid om machines te verkopen en dan namen ze zo'n model mee. Hè. Eerst de band winnen en dan de heid. Zag je dat in de tijd. Want wat hier heid voor bedrijf? Die een bulldozerбedrijf, die er in een 56 mee start in Holwert. Dus je had net van vreemd? Nee, ik ben er gewoon ingegroeid. Nou, zullen we nou even naar de man cave daar? Hier gebeurt het al een jaar? Hier gebeurt het al een jaar. Zo, dit weer je slogan. Wij maken de verwaard van Horemon. Nou, dit is dan het nievelwerk. Hè. Dan wordt het zo weer een bulldozer worden. Hij heeft zo vaak dingen en dan wil het niet meer. Nou, zo moet het worden. Ik ben begonnen in Somalië. Nou, toen ben ik naar Irak gegaan, Iran. Ja, Ethiopië, Kenia, Oeganda, neem maar op. Nou, het laatste land in Ghana, in Nigeria zit weg een product. Dus ja, je moet naar wat moeilijke landen touwen, daar is nog wat business te doen. En wat doe je daar dan correct? Nou, dan verkoop je machines en dan leveren we de instructie en de know-how en alles erbij. Waar ik vliegende monteurs, die gewoon dan, als er wat steken is, en ik ken het maatje, maar dan gewoon die erin. En zo doen we dat. Deze die hebben we in Angola. Nou, die is kapkom er in het Wieterstwart. Motor en alles vol. Nou, dan ben je een maand bezig om dat ding weer uit wat te halen en weer in wat te zetten. En als er het dan weer doet, nou, dat is gewoon een overwinning. Je kinderen nog wel een leidjes, ja, zeg ik. Ja, dat maakt ik hoor, gisteren rond de gronden. Ja, die mensen die erop zitten, die moest eigenlijk het werk bijbrengen. Maar ja, zo'n machine kost 600.000 euro's. En weer 500 euro, dan reden ze hem onder water. Dan komen we daar, rent krijgt het water door de uitlaatpijpen in de motor. Nou, dat had dus een hele dag kosten, maar een stuk of 4 of 5 machines. Je hebt wel een soort avonturen beleven. Ja, geweldig. Dat krijg ik een jongensboek. Aranga mama awonansono pakulima pakusowa mwenguya mumaya mwe. Je bent wel een beetje vergroeid met Afrika, Jerk. Ja, eigenlijk wel. Hoe is dat zo ontstaan? Nou, gewoon door te werken en die mensen op te leiden. En ja, dat is een heel woord brood. En je moet voorzichtig met die mensen. Die mensen gaan niks leren, gaan geen scholing gewoon. Dus in het begin, dan ben ik daar 4 weken en dan is 600 keer hetzelfde uitlijn. En dan de 601ste keer, ja, dan wordt het woest. Dan zei je van, ja, nou is het tijd om naar huis te gaan. Maar die mensen gaan geen opleiding gewoon. Dus dan moest blijven uitlezen hoe het werkt. En waarom wil je dat dan zo graag? Ja, dat is gewoon om dat loon vooruit te helpen. Een hokkenloon had nou het meeste indruk maken? Als Sierra Leone, daar hebben we een suikerrietplantage gemaakt van 10.000 hectare. Lieke groter een flevopolder met alles erop en eraan. Gewoon wegen en alles erin maken. Dat de bosker een beetje aan. En al je van die pivots maken voor het berein. Dat ben van die groene cirkel irrigatie. Dus, maar toen kwam de ebola en toen weer alles cancelled. Dus terug naar af. Dus voor jou hier arbeid verneerd? Ja, eigenlijk verneerd. Dat lijkt me heel frustrerend. Ja, dat is echt frustrerend. Maar wat doe je er? Echt niks. Dat is een hele tour. Zie je waarom? Ja, wat de kans krijgen over heen.
En mijn vrouw vindt het nog mooier dan dat ik het vind. Dus die gaat altijd mee. Zondag maar dan van